Klopt het wat hij zegt, Fatima? Ja. Ja? Jullie doen alles samen? Ja, altijd. Jawad en Fatima. Beste Ies zuster oor ik. Ze nodigt mij uit om het offerfeest met haar te vieren. Nou, dat wil ik wel. En op de summer school gaat het over hoeveel brotten er wel net binnen. Jawad, Milad, De Nijd, Hiam, Ahmad. Nije Friezen die hier een nij bestien opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg je de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de summer school worden zij kleerstoomd, met hulp van coaches, gastsprekkers en boxers. Zullen ze slagen om werk te komen. Tussen de 8 en 10.000 functies. Ik wist net dat wij zoveel beroepen hebben in Nederland. En hoe beter als je weet wat je wil, hoe groter de kans dat je daar komt. Dus de deelnemers verdiep je haar in wat bij haar past. En ik drink voor het eerst Arabische koffie. Ja, iets vergeten. Wat is het? Arabische koffie. Ah, En Turkische koffie, zo hetzelfde. sterker. Ja, sterker. De Palestijnse Jawad neemt dus zijn eigen koffie mee. Dat zou het wat over of zijn koffie of die van de summer school. Hoe dan ik, onderslag. Het is voor de deelnemers wel ingewikkeld, ja? Al die sectoren en functies of het verschil ertussen. Maar stap voor stap komen ze wel dichterbij wat ze graag willen. Er zijn zoveel functies. Heel veel functies in Nederland. Ja. Misschien wel 10.000. 10.000? Ja. Allemaal verschillende soorten werk. In Leeuwarden zit zo'n een peer hier Sedrana. Een buurthuis voor nijkommers. Jawad en Fatima binnen hier al skoften vrijwilligers. En maakt ze alle waasdies en toonsies eten voor wat maar komen wil. Vegetarisch eten, altijd. Soms met vlees, soms met kip. En de mensen eten ook. Ja. En waarom vind je dat leuk om te doen? De landstalen is beter dan vroeger. Ja, het verbetert de taal. En ik hou van de koken. En hier mijn familie en Sedrana. En kruid zit erin. Ja, kruid. Ja. Wat is het? Cardamom. Cardamom? Nagelkard. Nootmuskaat? Nee, nagelkarden. Kruidnagel? Kruidnagel. Ik ga proeven. Ja. Lekker kruidig. Mij één keer ook. Je hebt ons uitgenodigd. Waarom? Eigenlijk het was leuk met ons om die dag te delen. En ook aan de kant een beetje maakt sociaal voor onze familie, onze plaats in Leeuwarden. Want vandaag is de start van het offerfeest, toch? Ja. Wat houdt dat in voor jou? Bijna geen familie in Nederland, maar dit jaar wel met jullie, met ons team, vrijwilligers, bezoekers. Voel me zoals familie. Dus, Hoe lang zijn jullie al getrouwd? Of bij elkaar, of getrouwd? 9 jaar. 9 jaar. Kan ik iets voor je doen? Of is dat een gekke vraag? Moet ik helpen? Ja. Het hoeft niet, hè? Ik weet niet, is dat... Ja, maar is dat onbeleefd? Ja, ik heb... Ja, wat had eieren? Ik zit de hummus. Beetje hier. Ja? Beetje aan de glas. Wil je dat hebben? Ja, de hummus hierop doen? Ja. Ik wel benijd hoe het met de familie van Fatima zit. Ja. Mijn familie in Syrië. Mijn vader en moeder dood. Mijn broer in Egypte en broer in Jordanië. En 2 broers in Syrië. En ik heb ook mijn zus. Is ook dood. Maar heeft mijn zus ook kinderen? Ja? Altijd bellen met... Altijd bellen met die kinderen, ja. Je gaat het helemaal mooi versieren.
Dankjewel. Ja. En hier is mijn familie en jij ook. Oké. Ah, Dieren. Yes. Ah, jullie zijn ook een topteam, hè? En waar hebben jullie elkaar leren kennen? In Jordanië. Mijn broer woont dicht jouw zus. Mijn zus. Ah. Ze zijn buren. Ah, die zijn buren. En toen Ja. was meteen liefde op het eerste gezicht. Ja, zoek en vrouw en... Je vond haar. Ik deel de taken met Fatima altijd. In de keuken, in ons huis, volkstuin, hier bij Sidraan. Volkstuin? Ja, we hebben volkstuin. Klopt het wat hij zegt, Fatima? Ja. Jullie doen alles samen? Ja. Ja, altijd. Eigenlijk, Mooi. wij zijn bijna één. Twee lichaam, maar één lichaam. Ah, wauw. En deze hier misschien ook? Ja? En heb je hier ook nog twee? Zal ik die daarbij doen? Of daar? Ja. Vandaag het is overfeest, Eid Mubarak. Ik heb veel mensen uitnodigen om onze familie groter te maken. En leuk met jullie samen te eten, Arabisch gerechten. En eet smakelijk. Dankjewel. Eid Mubarak. Er zit zoveel liefde in. Allemaal. Alleen maar. Alleen maar. We koken met liefde, leven met liefde. Liefde is belangrijk. Het allerbelangrijkste. Ja, tuurlijk. Shukran is bedankt. Shukran, bedankt. Ja. Waarom naar de summer school? De deelnemers hebben haar behoorlijk verdiept in alle beroepen die te binnen. Dan kan je kijken welke past bij jou. Ja, precies. Ja? Ja, man. Oké, is goed. Succes. Bedankt voor het advies geven. Ja. Dankjewel. Deze bijvoorbeeld. Nummer 3. Koffiedame worden. Bij welke sector past dat? Ja, wacht even hoor. Oké, dus 7 of 8 bij deze. Ja. En 5 bij die. Wil je het anders misschien opschrijven, anders vergeet je het. Nee. Nee? De night wil maar Oké. één ding. Zorg, verzorgende. Ik heb daar gekozen vandaag. Ja, dat is van beroep van mij. Dat doe je het liefst, hè? Ja, echt. Pieter heeft het ook steeds over een plan B. Heb je een plan B? Plan B altijd school. Naast de schoolopleiding. De opleiding is zorg. Ja. Opleiding in de zorg dan. Ja. Maar ben je nu misschien ook een beetje moe? Nu niet. Vroeger wel op die beroepen zoeken. Website. Ja, toen, Ja. Daar werd je even moe van. Ja. Wat ga je nu doen, de night? Ik ga naar huis. Ik ga slapen. Dan ik ga met mijn moeder koffie van de Eritrean koffie drinken. Dan gezellig wandelen, altijd met mijn moeder. Ja, ik ga het doen. Ja, wat je wil prillen, en dat het de night, maar ik wil horen deelnemers die zijn al heel erg op één spoor, zeg maar. En dat vind ik in die zin net slim, maar het kan best wezen dat er een oorspoor is die nog wel volle succesvoller kan wezen. Waar ze nog wel volle meer plezier en op korte termijn ontwerpen wezen. Dus dit is ook een moment om juist nog eens even een stap weer om te zetten en nog eens daaruit te zien. En daar ben we mee bezig. En bij The Night kreeg het ik net helemaal de vinger erachter wat er nou wie. Maar ik heb ook wel het idee dat zij er net helemaal bij wie. Nee. En ik dat jet er dus bij. Ja, dat is. Je zegt nou, ik wil gewoon van waar steen je in en wat ben niveaus. En we proberen daarin van Dirk maar die coachgesprek echt wel maatwerk te bieden. Omdat je gewoon zegt dat vanuit je kind het voor de groep doseren. Maar net iedereen begrijpt dat even goed als de oorzaak. Maar Jawad wil graag taxichauffeur worden. De horeca wie zijn eerste plan, maar dat in het slagen om verschillende redenen. En nou zucht de groep een manier als conducteur, maar zijn tasken. Doei! Zo het Jawad slag je om onder slag te kunnen als taxichauffeur? Wij kunnen niet terug naar Afghanistan. Want dat is echt moeilijk. Bijvoorbeeld nou mijn vrouw vandaag geen afdoek.
En zij kent niet. Dat kan daar absoluut niet. Nee.